Goeiedag. Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. Ik ben geen Fries, sorry. Oh. Ik ben uit het Rotterdamse hier naartoe gekomen. Oh, oké. Dus ik moet even in het Nederlands praten. Ja. Wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer en de vraag is altijd, wat hangt er bij u boven de bank? Boven de bank? Ja. Nou, kom verder kijken. Oh, dat ging soepel. Ja. Jongen, want u bent toch al een kunstliefhebber dus? Nee, we vinden het gewoon eigenlijk gezellig. En we Oh. houden we vooral omdat het ons herinnert aan bepaalde dingen. Dat vinden we, als ik misschien even daarop mag wijzen. Ja. Linksbovenin, dat doet ons herinneren aan het rivierengebied. Ja. Zoals ik dat ken aan mijn jonge jaren. Daarnaast het schilderijtje uit het Drentse veengebied, Ja. waar ik als kind geweest ben. Nou ja, en dat is natuurlijk mijn grote passie, over de piano. Het Citroën gebeuren. Oh ja? Dat was mijn eerste auto. En de liefde wordt eigenlijk geboren door de herinneringen die je ermee hebt. Ja. Dus u bent wat een nostalgisch man? Ja, kan je wel zeggen, ja. Ja, ik kijk graag naar het verleden. Ja. Ja, ja. En hoe bent u dan als Rotterdammer in Friesland terechtgekomen? Ik heb altijd in de Rotterdamse haven gewerkt. En ik was 45, was 2006 was dat inmiddels. Toen was ik hier bij mijn kinderen in Leeuwarden op visite. En toen ging bij mij het licht uit. Oh. Ik viel helemaal, al mijn organen waren uitgevallen. En ik heb een paar dagen op het randje gelegen. En nou ja, toen ik weer thuis was na zoveel weken, toen moest ik revalideren, maar dat ging niet meer. En toen zeiden de kinderen van, ja, als het nou toch niet meer gaat met werk, kom dan bij ons wonen, dan kunnen wij een beetje voor je zorgen. En sindsdien bent u weer enigszins opgeknapt? Of? Ja, nou ja, we zijn vergroeid met het MCL. Oh ja? En daar ben ik kind aan huis. Dus hartpatiënt, longpatiënt, ik had overgewicht, diabetes, prostaatkanker. Nou heb ik maag- en darmverlamming. Dus ik zit ook aan speciale voeding. Dus ja, je blijft de rest van je leven wel een soort van gehandicapt, kan je wel zeggen. Ja. Ja. En is dat dan ook een reden voor u om altijd dan terug te denken aan het verleden voornamelijk? Nee, dat niet. Nee, we zijn allebei heel positief ingesteld. En wat dat betreft hebben we ook nog erg veel zin in de toekomst. We hebben nog vele leuke dingen die we willen doen. En we willen ook graag nog mooie herinneringen opbouwen. Voor het moment dat het misschien niet meer kan. Ja. Dus nee, dat is niet iets wat ons tegenhoudt. Je moet nog aardig wat gebeuren zeker? Ja, er moest een nieuwe versnellingsbak in. En er waren wat reparaties aan het motorblok. En ik ben er zo aan begonnen, zonder kennis. Oh. En lezen, filmpjes op YouTube kijken, proberen, fouten maken, uit elkaar, in elkaar, net zolang tot het lukt. Jemig. Ja. Dus je bent niet bang om wat nieuws te proberen? Nee, het is heel erg leuk. Met name ook omdat je aan huis gebonden bent. Oh ja. Is het ook erg belangrijk om iets om handen te hebben. Ja, mooi project. Want je moet ook niet achter de geraniums gaan Nee. zitten. Dat is ook niet... En het is een mooie uitdaging natuurlijk. Ja, zeker. Heel leuk.